In de kop van Overijssel, tussen natuurgebieden de Weerrippenwiede en de Woldberg, ligt Residence de Eese. Een prachtig 5-sterrenpark met een rijke historie. Zo ontleent het plaatsje de Bult haar naam aan de eeuwenoude heuvel bij ons op het park. Deze heuvel en onze bosvijver zijn ooit onderdeel geweest van een enorm landgoed. We gaan nu een kijkje nemen in onze chalet type de Bult. Gesitueerd op het hoogste punt van het park. Met een prachtig uitzicht, een terras in de zon en een terras in de schaduw. We gaan nu even kijken hoe het er binnen uitziet. Kom binnen. Deze ruime keuken heeft onder andere een vaatwasser, een combi-magnetron, grill, oven en magnetronstand, een koelvriezer combinatie, RVS afzuigkap en een 4-pits kookstijl. Deze riante woonkamer met hoekerker heeft een prachtig uitzicht over het park. Lekker genieten! Deze luxe chalet, gelegen op de historische Bult, wordt compleet gemeubileerd en gestoffeerd opgeleverd. Inclusief een prachtig aangelegde tuin met 2 terrassen, een aparte berging en een eigen parkeerplaats. Deze ruime badkamer heeft een luxe wasmeubel, een wasmachine aansluiting, een designradiator, een hangtoilet en een ruime douchecabine. Dit chalet beschikt over maar liefst 3 slaapkamers, een riante woonkamer met open keuken en een moderne badkamer. Het chalet is 68 vierkante meter en ligt op een kavel van 650 vierkante meter. De kavel kunt u kopen of huren. Dit unieke chalet is type de Eese, uitgerust in een antracietgrijze kleur, openslaande deuren naar het terras en net als al onze andere chalets uitgerust met een cv. Compleet ingerichte keuken vindt u en ook een ingerichte badkamer. Het interieur kunt u zelf uitzoeken en mag u naar eigen smaak inrichten. Dit chalet beschikt over 2 slaapkamers, een ruime woonkamer, open keuken en moderne badkamer. Het heeft een oppervlakte van 50 vierkante meter en is centraal gelegen met een eigen parkeerplaats. U ziet hier chalet type de Havikshorst. Rustig gelegen aan het einde van de vijver met een ruim aangelegde tuin en terras. De chalet heeft 2 slaapkamers, een volledig ingerichte keuken en badkamer en heeft ook nog een schuurtje. Een prachtige locatie en een prachtig chalet. Deze ruime chalet heeft een oppervlakte van 65 vierkante meter. Het chalet wordt op uw wens aangekleed, heeft een aparte berging en een eigen parkeerplaats. U ziet hier wederom een type Havikshorst. Deze is de grootste, maar liefst 70 vierkante meter. Een extra ruime living en een open keuken voorzien van al het inbouwapparatuur. Tevens heeft dit type 2 slaapkamers en een luxe badkamer. Een prachtig terras en op een van de mooiste plekken op het park. Dit chalet wordt gemeubileerd en gestoffeerd opgeleverd. Heeft een riante tuin, aparte berging en een eigen parkeerplaats is tevens inbegrepen. Dit type is type de Kom L. Zoals u ziet net nieuw en net geplaatst. Het leuke aan deze chalet is dat het een L-vorm heeft en dat biedt u wat extra mogelijkheden en ruimte. Dit chalet is uitgerust met een ruime hoekkeuken, een luxe badkamer en heeft 2 slaapkamers. De tuin kunt u zelf aanleggen of laten aanleggen. Dit L-vormige chalet heeft een oppervlakte van 55 vierkante meter en ligt op een verhoogde kavel nabij de vijver. Het chalet wordt naar wens opgeleverd. Op ons showtrein vindt u een ruim en wisselend aanbod van nieuwe en gebruikte chalets. Voordat ik het vergeet, al onze chalets zijn voorzien van een centrale verwarming, kunststof kozijnen met dubbel glas, draai- en kiepramen, dakmand en vloerisolatie. De chalets zijn voorzien van een onderhoudsvriendelijke gevelbekleding en zijn verkrijgbaar van 40 vierkante meter tot 70 vierkante meter. Mocht het model van uw keuze hier niet tussen staan, dan kunt u in overleg met ons altijd een chalet laten bouwen. De kavels zijn te huur of te koop
En voor meer informatie bent u natuurlijk van harte welkom om bij ons een kopje koffie te komen halen. Naast alle activiteiten die het park biedt, biedt ook de omgeving een scala aan mogelijkheden. Zoals bijvoorbeeld Giethoorn, wat in de 13e eeuw gesticht werd door monniken en priesters. Tegenwoordig staat Giethoorn bekend als het Venetië van het noorden en biedt het met zijn fijne vaarwegen en idyllische uitzichten een ontzettend leuk uitje voor de gehele familie. Het park biedt naast Giethoorn vele andere steden, zoals Vollenhoven, Oldenmarkt en Blokzijl. Blokzijl was in de Gouden Eeuw een florerende stad. Dat kunt u terugzien aan de vele monumentale panden die het stadje rijk is. Wilt u de omgeving verkennen? Dan kan het onder andere per fiets. Met de fietsknooppuntenkaart bepaalt u zelf uw route door het gebied. Geen zin om zelf te fietsen? Dan kunt u ook een elektrische fiets of een elektrische tuk-tuk huren om het gebied te verkennen. Op loopafstand van het park ligt het prachtige bos van de Woldbergen en de Eese. Hier kunt u naar hartelust wandelen, fietsen, picknicken, mountainbiken en hiken. Als u het niet erg vindt, ga ik nog even lekker van de omgeving genieten.